Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Een week waarin de twee wedstrijden spelen. Orne Manje de 1-0 overwinning op Jong PSV en Vreed de uitwedstrijd in FC Volendam. Duel tussen de nummer 3 en de nummer 7 van de eerste divisie. Het is een bijzondere wedstrijd om meerdere redenen. Bigeliks om de reden dat Sipke Hulshoff assistenttrainer is van FC Volendam. Hij werkt 14 jaar bij Cambuur, maar is zo'n Orne Simmer assistent bij FC Volendam. En komt nog voor het eerst in competitieverband Cambuurtje. Ik ben bij Cambuur opgegroeid. En daar ben ik als lief jonkje mee opgegroeid. Nou ja, ik ben al heel lang in de stad Ljout. Ik ben er 14 jaar om verbonden geweest. En dat is natuurlijk voor mij is deze wedstrijd wel heel speciaal. Het is net voor de jongens, maar voor de jongens is het een van de 28 wedstrijden. Voor mij is het speciaal omdat ik natuurlijk heel veel meesten met zien kom, die ik al jaren ken. Waar ik eigenlijk een beetje mee opgegroeid ben. Het is toch 14 hier een onderdeel van mijn leven geweest. Dus ik ben bij de meesten opgegroeid. Die zeg ik misschien wel, die zie ik veel vaker als mijn eigen familie heb gezien. En dus dat maakt het wel heel speciaal. Maar als aankomende vrijdag die fluit wordt, ja, dan wil ik heel graag van Cambuur winnen. Het wordt een bijzondere wedstrijd voor Sipke Hulshoff, maar net alleen voor hem. Want ook bij Cambuur spelen een aantal spelers die wel wat met FC Volendam hebben. Zoals Robert Muren, de spits. Niet anders dan andere wedstrijden. Het speciale is dat er meer mensen komen kijken. En, ja, voor mij is het ook de eerste keer in competitieverband tegen Volendam. Dus ja, het heeft wel wat. Maar ook weer niet dat ik er niet van slaap. De vraag is wat de vervanger wordt van Robin Mauleux. De Fransman kreeg een reet in Jong PSV en is voor 2 wedstrijden geschorst. Henk de Jong had een aantal opties klaarlezen, maar wil nog net zeggen voor hokker hij kiest. Nou, ik ben 3 dingetjes hoe we het aan kennen en daar ben ik goed naar aan het denken. Daar ging ik aan wel besluiten, even nog lezen met mijn jongens en dan besluiten we dat. Nou, dat is Jos voor ding en ja, dat is een leuk dag. Henk de Jong kiest voor Stanley Akkoy als vervanger van Robin Mauleux. En die Akkoy is belutsen bij de eerste mogelijkheid van de wedstrijd. Want hij verliest de bal hier aan FC Volendam. Die komen er dan rap uit. En het is Nick Dodeman die een shitkans krijgt. Maar de redding is van Sonny Stevens, keeper van Cambuur. De verwachting is dat het toch wel een lestere jong wordt voor Cambuur bij Volendam, de nummer 7 van de eerste divisie. En dat liet deze eerste kans van de wedstrijd van Nick Dodeman ek Wolsjen. Maar Cambuur komt daarna een liedskwartier spelen ek uit via Isa Kalon. En dan is het voortendelijk gevaarlijk, want dat is de man in vorm. Hij speelt het naar Sambisa en let op deze bal van Stanley Akkoy op Jamie Jacobs. Hij is perfect. En Jacobs liet de keeper van Volendam kansleers met een schot in de vierde hoek. 1-0 voor Cambuur, de eerste echte kans die het er voortendelijk zien. En dat is een opstekker voor de ploeg van Henk de Jong. Het mooie baltje van Akkoy en het goede armheidje van Jacobs lieden dat het feest is in het volle uitvak. En Cambuur profiteert dan van de flaters bij Volendam. Let eens op. Oh, Marco Tol, wat doet hij hier? Isaac Kalonkin terug. En die gaat hier naar de groen. Dit is vanzelfs een strafschop. En skiertzuchter Van der Laan, die is wis. Die houdt er ook nog eens een rode kaart bij voor Marco Tol. Een oliedomme uitreding van de Volendam verdierende. Die zijn ploeg hiermee dupieret. Ja, hij wil zijn eigen flater herstellen, maar docht dat net goed. De bal gaat op een stip en Robert Muren die mij onlezen. De specialist van Cambuur, de penalty specialist. Lid Nordin Bakker kans lezen. Maakt het er 2-0 van voor Cambuur. Binnen 20 minuten, wat een geweldige start van Henk de Jong en Simalje. En dan kun je concluderen dat de wedstrijd eens spelen is. Je steent in 10 man, je steent met 2-0 voor. Ja, dan is de spanning er wel wat uit. Maar Cambuur zet terug, wel meer. Jamie Jacobs is hier dicht bij de 3-0. Hier misschien wel Maitje matten, want dit is wel echt een 100% kans. Maar het bleef bij 2-0. Volendam is dan slordig, levert bal Samar in en dat brengt Isaac Kalon hier in de gelegenheid. Oh, bleef steen en dan gaat in het distantie weer onderuit. En op een naai gaat de bal op een stip. Het is dit keer Kevin Visser die het Kalon daar vallen brengt. En de skiertzuchter, die is duidelijk. Jouw dit keer een gele kaart, maar Cambuur krijgt dus op een naai een strafschop.
Ja, het is al je dom wat ze doen bij Volendam. Het jouwt Muren de kans om zijn tweede van de Joen te maken. Maar dat doet hij net. Nee, hij kiest voor dezelfde hoek als bij de eerste strafschop. Maar Bakker denkt, ik ga die nou wel terug Muren. En die pakt deze bal. Zo blijft het bij 2-0. Maar Muren, die wil zien Vlater rug zetten. Komt hier in balbezit. Nee, op een dom balverlies bij Volendam. Hij blijft heel restig. 1-1 met Bakker. En viert het feestje. Hij zet Cambuur op slag van rest op een 3-0 voorsprong. En dan is het een coole spits. Een nuchtere spits. Die het van nu toch wel een lastige hoek. De 3-0 maakt. Het is ook voortdurend skoft. In de tweede helft gaat Cambuur dan op ziek. Nee, de uitbreiding van de score. Dit is Isaac Calon. Dus is het alarmfase 1 bij Volendam. Hij speelt het naar Akkooi. Die helpt uit. Maar een geweldige redding van Bakker. Hij voorkomt dat Akkooi bij zijn basisdebuut van Cambuur voortdurend een doelpunt maakt. Maar Cambuur wil meer. Hier komt de bal bij Isaac Calon aan de linkerkant. Die had nog altijd net scoort dit seizoen. Dat zit hem dwars. Hij wil een doelpunt, meidje. Maar dat moment moet hij nog even uitstellen. Want dit schot dat wordt pakt door de keeper van Volendam. Er is nog altijd net scoort in die tweede helft. Maar Cambuur bezieken het wel. Zoals hier mijn Muren. Een stiftje. Maar de keeper van Volendam, Nordin Bakker, die hier dat terugzien. En voorkomt dat Muren zijn treden maakt. Robert Muren in zijn eigen dorp. Hij went het in Volendam. En speelt het voor Cambuur. Maar docht zijn club uit zijn wenplak Pine. Mij al 2 doelpunten dus. En komt er nog niet bij. Misschien hier Muren. Oh, wat gaat hij makkelijk voorbij zijn verdedigingen. Een haast identieke situatie als bij de 3-0. En ik nou bleurt er cool. Ik nou scoort er. Dat is zijn derde doelpunt van dit seizoen. Hij viert het feestje met het uitvak. Weer het feest is. Ja, logisch. 4-0 voor. Bij het thuispubliek is dat wat oors. Dat ging de eerste meestal 20 minuten voor het al naar Hoers. Dat betekent dat ze deze kans van Volendam net met mij krijgen. Slordig balverlies van Erik Schouten. Maar Jelle Duin, hij profiteert daar net van. Cambuur wint met 4-0. De grote man is Robert Muren met 3 goals. Dit was toch wel genieten, moet ik zeggen. Misschien nog een penalty ook, dus daar baal ik dan weer van. Maar ja, je gaat hierheen met de gedachte dat het wel een lastige avond kan worden. En dat weten we allemaal. En dan kom je eigenlijk, in het begin is Volendam even wat sterker en dan maken wij de 1-0. Ja, en dan gaat het snel, komt rood. En ja, dan spelen we eigenlijk al een gewonnen wedstrijd. We hebben no stinnen. Nou, dat is echt heel mooi voor de club. Hè? Want dan merk je aan de totale club dat alles leeft. En de meesten stien erachter, maar wij vielen zelf ook, hè, dat we steeds beter worden. En ja, dat is wel leuk. Ja, kater. Een kater, 0-4 en het zien waar het is. Of dat nou zijn Cambuur is of zijn Telstar of zijn Excelsior waar het maar is. Verliezen had ik een bloedhekel aan. En ja, dus ik ga naar mijn kater het weekend in. We weten nu natuurlijk hoe jij juicht na een doelpunt in Volendam. Handje de lucht in, rustig langs het publiek wandelend. Nou, zo hoort dat toch? Ja, gewoon lekker ingetogen. Ja, gewoon normaal. En van binnen ben ik extreem blij. Vanavond zal ik een rondje om de tafel doen met mijn vrouw. Dus, Feest in Huizenmuren, Juste Joen, dat kan net oors. Want Cambuur staat op het tweede plak in de eerste divisie. Waar hier dat tocht. Na 8 wedstrijden staan de Leeuwarden na NAC Breda dus tweede met 18 punten. Volgende week speelt het Cambuur in Excelsior. Dat is de nummer 4 met 16 punten. En dat wordt een hele aardige wedstrijd. Want het is de laatste wedstrijd van de eerste periode. En die kan Cambuur dus ook samen winnen als de concurrent NAC Breda punten verspielt. Cambuur dus tweede. Een geweldige seizoenstart voor de Leeuwarden. En ontzag hier dit Cambuur-journaal. Maar weer een mooie overwinning voor Cambuur nemen we afskiën. Volgende week ben we er weer naar Speel het Cambuur op vreed weer een thuiswedstrijd. En is er op sneuren weer een Cambuur-journaal. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.